Er worden bij de wissel al meer katten opvangen als er plek voor is. Al die katten moeten wij weer een nieuw plekje voor vinden. En ja, dat is gewoon lastig, omdat we zo ontzettend veel katten hebben nu. Dus dat wordt weer wat moeilijker dan vorig jaar. Dertrog is het voor de maaiwerkers flink onpoortzien om alle bissen te verzwargen en alles kind te houden. De oorzaak van het probleem lijkt bij de meesten zelfs. Wij denken dat het vooral komt door mensen die de poes niet laten steriliseren en de katers niet laten castreren. Die hebben elk jaar nestjes en ja, mensen moeten de kittens kwijt, maar kunnen ze niet kwijt en dumpen ze dan maar overal. Ik de sloop van een tal flats in Ljouwen zorgt voor extra drokte. Mensen moesten verhuizen en waarschijnlijk kon niet iedereen zijn huisdieren meenemen. Of was het gewoon zat of te veel werk. Dus er zijn heel veel katten achtergelaten, losgelaten op straat. En ja, die lopen nu op straat. En we hebben al best wel wat kunnen vangen en hier gehad. En ook alweer kunnen herplaatsen. Maar ja, er zijn nog steeds katten die daar lopen.